de boerderij. Toto, heb jij Toto gezien? Weet jij waar Toto is? Toto? Weet jij waar Toto is? Zeker? Maar Toto dan? Toto was in de tuin van mevrouw West en toen... Dorothee, we hebben nu geen tijd. Er is stormopkomst en er is een buffel ontsnapt. Hij ging die kant op, ik weet het zeker. Luister op, mevrouw West. Oké, hersenen, ja. Wat jij moet doen, je hersenen gebruiken. In het vervolg ga jij niet meer langs de tuin van mevrouw West. Op die manier kom jij niet meer in de problemen. En Toto ook niet. Waar zijn we nu weer terechtgekomen? Toto? Toto, waar ben je? Toto? Wat? Nee, dat kan niet. Ik droom. Wat ben je mega groot geworden? Alles oké? De wind moet ons over de regenboog hebben geblazen. Kun je een rondje draaien? Goed zo. Wat? Heb jij de heks van het oosten laten verdwijnen? Ik? Nee. Of heeft hij dat dan gedaan? Nee, Toto is mijn hond. Die heeft dat ook niet gedaan. Wacht even. Volgens de babbelaars heeft iemand met de storm de heks van het oosten laten verdwijnen. Wie bent u? Ik ben Glinda, de heks van het noorden. Bent u een heks? Een goede heks. Alleen slechte heksen zijn lelijk. En, hoe vind je ze? Super mooi, maar... Waar is mijn zus? Waar is de heks van het oosten? Weg. Hoe bedoel je? Weg. Er kwam een storm! Een hele zware storm. En toen flupsie. Flupsie! Ik. Jij hebt de schoentjes van mijn zus. Jij hebt de schoentjes van de heks van het oosten. Geef ze hier aan mij nu! Ah, je kunt ze niet zomaar pakken. Verdwijn, voordat ook de storm komt die jou meeneemt. Die schoentjes, die zal ik krijgen. Jou zal ik krijgen. Die stomme hond van je ook. Luister lieverd, hoe eerder je verdwijnt uit os, hoe veiliger je slaat. En laat deze schoentjes nooit een moment van je voeten. Volg de hele weg. Heel erg voor jou. Graag gedaan. Volg de hele weg. Stapje hier, stapje daar, volg de weg dan maar. Ja, jongens. Ja, zijn jullie hier weer. Dat zou ik zo geweldig vinden om zo even een stukje te kunnen lopen. Lopen? Zei hij lopen? Hij zei lopen! Jij kunt helemaal niet lopen. Je bent alleen maar een slappe pop. Vol stro en zaagsel. Hij wel verdient en stukjes in between. Ze laten hier de boel, de gouden stad, dan is nog zo. Weg. Ja, dat Dorothee die houdt niet van die groene wormpjes. Ha. Wormen? Zei hij dat wij wormen hebben? Hij zei dat wij luister! Ja, pas op Dorothee! Oh, au! Ah, appels! Appels! Hij zag een appel! En toen werd ik verliefd. Het was prachtig, totdat de heks van het westen ons zag. Gadver, 2 zielen die elkaar gevonden hebben. 2 zielen die niet langer meer eenzaam zijn. Gadver, ik walg van de liefde. De heks van het westen betoverde mijn wel. Ron,
hakte ik mijn been eraf. Tja, hakte je been eraf? Ja, en toen ik het nog een keer probeerde, hakte ik mijn andere been eraf. Tja, oei. En toen ik het nog een keer probeerde, hakte ik mijn beide armen eraf. Tja. De laatste keer was de allerergste van allemaal. Nee, dat wil ik niet horen, dat wil ik niet Wat horen. gebeurde er toen? Nou, ik splitste mezelf in tweeën. Maar gelukkig ben je nu weer heel. Heel? Ik ben leeg. De bliksmid vergat me dus een hart te geven. Geen hart? Nee. Daar ben ik natuurlijk hartstikke blij mee dat mijn zus weg is. Want, lief dagboek, jij weet ook wel hoe erg ze mij gepest heeft. Ik wil zijn zoals Dorothee. Ik moet die rode schoentjes hebben. Dan ben ik niet meer eenzaam. Ik verwacht wel even. Ja. Kloppen, bel doet het niet. Oké, ja, ja, Maar jullie hoorden de bel toch ook? Ja, want hij heeft gewoon gebeld. Ja, en hij kwam ook naar buiten. We gaan hem nu ondertellen, de makkelijke makkelijke. We gaan misschien net wel voorzien, de stukjes in between. We laten hier de voel, de koude stad is. Ik laat ze gaan. Zodra jij mij de schoentjes geeft. En zo niet, dan zie jij jouw vrienden nooit meer terug. Dus jullie willen de tovenaar van Os zien. Nou, ik ben de tovenaar van Os. Tovenaar, ik ben Dorothee. En ik wil graag weer terug naar huis. En dit zijn mijn vrienden. Dat is Vogelstreek. En hij wil... Ja, ik wil graag een klein stukje van de wijsheid, de grote tovenaar. Ik zou graag een brein. De tovenaar? Of eerlijk gezegd, ben ik helemaal geen tovenaar. Ik kwam hier in Os en mensen dachten dat ik de tovenaar was. En dat heb ik maar zo gelaten. Tja. 1, 2, 3, Dat is mooier dan mijn hoekje. Dag allemaal. Hoi, hey, Dorothee. Kiezen? Ja, tuurlijk. Toverbellen liefdestoefje. Mooi. Dorothee, Er is geen betere plaats dan thuis. Dorothee, word wakker. wat zegt ze nou? Ben ik nog in Os? In Os? Nee joh, je bent in Kansas op de boerderij. Oh, wat ben ik blij om jullie weer te zien. Nou. Toto. De wind had ons samen over de regenboog geblazen naar het land van Os. Nou meisje, ik denk dat je gedroomd hebt. De storm is gelukkig boven ons huis afgebogen. Hij heeft ons niet geraakt.
weten? Weet jij mij beter dan ik? Ken je mij? Wie ben ik dan? Weet jij mij beter dan ik? Ogen die door de zon heen schijnen, zoekend naar de plek waar ik woon. Ben jij beeldspraak van iemand die aardig is, of onmetelijk ver, die niet valt en niet staat, niet voelt als ik, niet koud en hooghartig? Vluchten kan niet meer, zou niet weten hoe. Vluchten kan niet meer, zou niet weten waar naartoe. Hoe ver moet je gaan? De verre landen zijn oorlogslanden. Veiligheidsraad, vergaderingslanden, ontbladeringslanden, toeristenstranden. Hoe ver moet je gaan? Vluchten kan niet meer. Zelfs de maan staat vol met draaiwagentjes en op Venus zijn instrumenten. En op aarde zingt de laatste vogel in de laatste lente. Tante Constance en tante Mathilde woonden eendrachtig en knus bij elkaar. Eén was hardhorend, de andere brilde. In doorsnee waren zij 70 jaar. In Overveen telden zij hun jaren bijeen. Niet meer zo koket als voorheen, maar nog altijd flink ter been. Terwijl de kater sliep en de pendule liep en de kanarie sprak. Tjiep, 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 tjiep. Als het kindje groter wordt, Roosje in de kop. Zou je tegen alle grote jongens willen zeggen, handen thuis en lazen op? Hebt u dat nou ook, meneer? Jawel, meneer. Gezond als iedereen, op een mooie Pinksterdag. Laat ze je alleen. Morgen kan ze zwanger zijn. Het kan ook nog vandaag. Het kan van een behanger zijn. Of van een Franse zanger zijn. Of iemand uit de Haag. Vader kan gaan steken en gaan kweken tot hij de ziet. Vader zegt pas op mijn kind, dat hondje bijt, ze luistert niet. Vader is een hypocriet. Vader is een lul. Vader is enkel en alleen maar voor de centen en de rest is flauwekul. Ik wou dat ik nog één keer met mijn dochter aan het handje lopen kon. Op een mooie Pinksterdag, samen in de zon. Samen in de zon. Samen in de zon. Ja. Zijn er die het doen, zijn er kleine
Dankjewel. Dank je.
friedvoll, liebestoll, überwältigt von dir. Schön, dass es dich gibt. Schlafen kann.